Wij zijn de Moeties, mama's in hart en nieren, maar ook met de onvermijdelijke twijfels en zorgen. De afgelopen weken voelden als een warm dekentje, want heel veel mama's zijn beginnen luisteren. Jullie stuurden ons massaal de allerliefste berichtjes, waarvoor dank. Dus gaan wij lustig verder met de praatgroep die alle mama's nodig hebben. Yay, de Moeties! Ik ben Dina Tersago en elke keer spreek ik af met 3 van mijn bekende moeties. En deze keer zijn dat Kim van Onsen. Hallo? Mama van 2 en doet vlot een spreidstand tussen werk en privé. Vlot, ja. Ik ben soms een beetje stijf, maar oké. Jolien Roets. Hey. Materfamilias van de Shatar-clan. Maar ook DJ en muziekfan. Grote muziekfan. Ja. Mijn muzieksmaak. Maar daar gaan we het straks nog over hebben. En sorry voor het gerijm, dames, maar ik kon mij niet inhouden. Ik ben in eindejaarsstemming, dus... Nu ben ik heel benieuwd wat er nog gaat volgen, Dina. Anke Bukkings, mama en hartenkoningin. Niet alleen in de musical, maar ook bij ons van in het begin. Ja, die is echt zo lief. Dat is een goeie, hè? Ja, dat ga ik gewoon aanpakken en aanvaarden. Heel mooi. Ja, voilà. Dus allen daarheen, hè? Naar Alice in Wonderland. Ja. We kunnen eraan beginnen. Welkom bij de Moeties. Lieve Moetie die nu luistert, kerst staat voor de deur. Een gezellige periode met veel happetjes, kerstbomen en kitsch. En veel drank in de fridge. Maar ook tijd om de balans eens op te maken. We doen 2 eindejaarsspecials. Yay, joepie. Hoe leuk is dat? Maar zalig. Heel dankbaar. Zo heel dankbaar. feestelijk ook hier. Met Eerst de kerst. staat Ja, kerstboom. Tof, hè? En Een glaasje we hebben bubbels. bubbeltjes gekregen. Dat is echt zo cliché, maar ik ben er toch Santé. heel blij mee. Santé. Moeties, ching. Santé. Ching, hè? Ik vind de feestdagen ook echt zo gezellig. Ja. Ik kijk daar echt elk jaar naar uit. En daar komt ook gelijk altijd een grotere druk op. Dat moet leuk zijn, dat moet gezellig zijn, dat moet met familie zijn en warm. En dat loopt ook altijd mis. Echt? Ja, allee, mis Met als veel te veel eten. chaos, ruzie, zo discussies. Ruzie? Ja, zo discussies. Tussen mij en familie mijn toch lief, van de stress, van die komen allemaal naar hier en dat daten. En dat moet gezellig zijn en dan moet, de Oh. tafel moet perfect zijn. Ja. Ja, maar jongens, alles lijkt ver van tevoren heerlijk. Ja. En hoe dichterbij het komt, Ja, dat is hoe wel meer zo. stress, Dat. onverwachte omstandigheden. Want soms denk ik van, bij mij is het altijd met klaarmaken. Ik moet om 12 uur ergens zijn. En dan denk ik om 11:15, nailed it, dit jaar. En dan, oh nee, ik heb nog geen cadeau. Zo dat. Snap je? Zo, en dan zo snel die computer aanzetten, nog een bon afprinten. Ja. Mijn lief wordt dan echt fokswild. Voilà. Maar Het iemand zijn van moet die het dingen, hè. Ja? Ja, ik weet wel. Mijn man zegt altijd, stuurt mij filmpjes door waarop zo'n vrouw te zien is die 5 minuten voordat de gasten komen zo de plinten aan het afstoffen is. En de lampen. Zo alsof dat uw gasten gaan kijken. Heeft hier alles wel gekuist? En dan zegt hij inderdaad ook wel, die mensen gaan daar niet naar zien. Dan zeg ik, kussen, voortdoen, kom aan, ze zijn er binnen 10 minuten. Maar er is niemand hier, want er zijn echt mensen die zo de feestdagen willen skippen en het liefst zo meteen zo naar half januari al gaan. de Of zo feestdagen naar zijn de max. buitenland willen gaan. Met alle stress en alle familie en alle... I love it. Want het is geweldig, het is fantastisch. We leggen onszelf gewoon veel te veel druk op. Ja, dat wel. We gaan ons nu geen druk opleggen. Hè? Voilà. Echt chillen, Ja, maar een beetje babbelen. Maar we gaan het wel hebben over onze voornemens voor het nieuwe jaar. Ai, ai. Ja. Kim, Ja. we gaan beginnen bij jou en ik ben heel zeker dat er heel veel moeties jouw voornemen gaan volgen. Mijn goeie voornemen is om meer mee te spelen met de kinderen volgend jaar. Dus ik merk... waarom? Ja, kijk, ik zie jullie allemaal kijken. Ja. Ja, Ik vind, dus- leg jij het maar uit Ja. en daarna geef jij onze commentaar. Ja, ik hoop dat sommigen het gaan snappen. Ik doe graag heel veel dingen met mijn kinderen. Dingen gaan doen, gaan wandelen, sporten, daarvoor zorgen, knuffelen, babbelen. Allee, die mogen van mij vragen wat ze willen. Totdat ik op mijn knieën op de grond moet gaan Exact. zitten. En dan moet beginnen, ik ben een piraat, ja, en ik doe mee en, met het lapje. En ik moet dan helemaal mee in die fantasie. En dan denk ik, kom aan, je gaat het doen. Maar ik merk gewoon na 3 minuten al, ik vind dit zo vreselijk. En dan probeer ik mij mijn uitvlucht ervan af te maken. Ik kom direct terug, ik ga even de afwas doen. Want ik heb ook altijd iets te doen wel. Ja. En dan denk ik, waarom ben ik nu niet zo'n speelmama? Maar ik doe het echt niet graag. Maar wie wel? Ja. Sorry, wie wel? Wie vindt dat leuk om op zijn knieën te gaan zitten? Anke, zeg het. Op zo'n speelmat met zo een heel landschap waar je met die autootjes door moet. Want Julien, je hebt die mat ook. Ik heb dat eens gezien op mijn Instagram. Ja, Die ja. mat ook. Ja,
Het is het liefste wat kleine mannetjes doen. Dat je op je knieën zit en meespeelt en mee in die fantasie en die auto's laten botsen en een uur aan een stuk. Wij zijn dat kotsbeu na 2 minuten. Ik wil dat nog altijd een beetje afkopen door inderdaad van kom we naar een binnenspeeltuin. Kom we naar de kinderboerderij. Want dan denk ik, dat is toch quality time. Ja, hè? Of een verhaaltje voorlezen. Doe ik ook heel graag. Maar niks beats op je knieën gaan zitten en meespelen met de kinderen. Als we echt onze kinderen gelukkig willen maken, moeten we dat doen. Hebben jullie dan tips hoe dat we het toch fun kunnen voor maken? ons leuk kunnen Ik maken? zou er gewoon niet aan beginnen, eerlijk gezegd. Jij doet het gewoon niet. Jawel. Ik ben daarmee gestart. Ik ben wel een speelmama en ik heb het gewoon vlaggen, want ik moet gewoon altijd meedoen. Jij wilt niet weten hoeveel uren dat ik al in de gevangenis heb gezeten. Ja, omdat ik een wit-zwart gestreepte t-shirt aan heb toevallig en dus een boef ben, want dat is de logica van een 4-jarige. Ja. En om den duur denkt ik heb hier geen tijd voor, ik heb hier geen zin in. En dan zit je die teleurstelling op die gezichtjes. Maar Dus ik weet niet daarom zeg ik het. Dan denk ik, waarom kunnen jullie er niet overzetten? Dat is het. Maar er is maar 1 spel dat leuk is. Tatoeagesalon. Tatoeagesalon? Je doet gewoon een kort broekje aan en een topje. Je legt u op de zetel, zo plat. Kinderen mogen hun stiften pakken. Die afwasbaar zijn. Exact. Ja. En dan mogen die heel je lijf vol tekenen. En jij doet een dutje. Ja, een dutje. Je bent even weg. En gewoon, dat is ook heel ontspannend. Zo die puntjes van die stiften over heel je lijf. Dat is een beetje een massage tegelijkertijd. Maar massagesalons Dat speel vind ik ik al ook. een goede tip wel. Ja, maar tatoeagesalon vinden ze leuker. Ja. Dus massagesalon, dat geven ze rap op. Maar Maar nu dat tatoeagesalon... je aan het vertellen bent, denk ik wel ineens, wat ik wel met mijn dochter doe, is beauty-salon spelen. Maar dan gaan we all out, met maskertjes. Maar vorige keer had er zo iemand op Instagram mij weer aangevallen van je leert je dochter om het eruit te leggen. Ik denk, nee, die vindt dat gewoon leuk. Hallo. En wij liggen gewoon samen in bed met zo'n ding op onze kop. En dan doen wij alsof en dan lakken wij mekaars nagels. En dan... Weet je, dat kan ik nog, omdat dat iets rustig is. En inderdaad, zo wat masseren bij elkaar. En... Maar dan komen we bij Dina als boys mom. Oh my god. Waar moet jij meespelen? Ik wilde het zeggen. Ik moet dus Muay Thai meedoen. Hè. Ik moet boksen. Dat is echt waar. Dan zegt hij, wil je sparren met mij? En dan denk ik, oh nee, ik wil niet sparren met u. Dan mept hij en dan klopt hij op mij. Dan moet ik een kussen pakken of ook bokshandschoenen aandoen. En dan zit hij, dan moeten wij boksen. En drummen? En ook? Drummen, dat vind ik dan nog tof. Dat vind ik leuk. Maar het probleem is dat we dat afwisselend moeten doen, want we hebben maar 1 drum. Dus ik moet dan aan een drum gaan zitten en dan zegt hij wat ik moet spelen. Of omgekeerd, we kunnen dat niet samen doen. Maar dus dat boksen, dan denk ik, Isaac, echt... Ik heb hem echt proberen uit te leggen. Het is niet omdat jij dat leuk vindt, dat ik dat altijd leuk moet vinden. Maar dan voel ik mij schuldig dat ik dat niet leuk vind en dat ik dat met hem niet wil doen, want ik wil eigenlijk meegaan in zijn enthousiasme. En dan denk ik, maar wat moet ik hier nu staan boksen? Ik heb er geen zin in. En nu is het schaken. Nu is hij beginnen schaken. En nu zegt hij, mama, je gaat toch leren schaken? Maar dat lijkt me nog tof. Ik zou graag willen leren... Dat is gewoon tenminste zitten op een stoel. Maar alles waar je niet voor op je knieën moet zitten, vind ik tof. Ja, maar dat schaken, ik moet mij daarop toeleggen. Ik ken dat niet. Dus mijn papa gaat mij dat nu uitleggen. De opa. Die gaat mij dat leren, omdat ik met hem wil kunnen schaken. Maar zo gaat het altijd mee. Daar altijd mee is de bezig vraag zijn, van, hoe ver gaat het daarin mee? Ja, ik ga nu wel toegeven dat ik het eigenlijk zelfs wil uitbreiden. Want waar ik mij dit jaar enorm aan gestoord heb, is de kwaliteiten van veel ouders en hun... hoe heet dat? Grimage van het gezicht. Ja. Dus het is op school carnaval, het is iets te doen. Daar komen kinderen toe. Jongen, dat is professioneel gedaan. Dus ik had vorig jaar... Ja, dat kind vindt dat dan keileuk, wou een unicorn zijn. Was dan al blij dat ik nog zo'n onesie had liggen, want ik ben altijd te laat met een pak bestellen. Hij zegt, ik wil een hoorn op mijn voorhoofd. Ik denk, oh, Jesus. Ik heb daar dan ergens zo'n paletje liggen. Ik begin daar vol goede moed aan. Maar jongens, ik ga een foto laten zien. Het kind had eigenlijk een phallus-symbool op haar voorhoofd. Je hebt die kind zo naar school gestuurd. Ja, en het kind had het... beter, dat is een 6-jarige, had het beter zelf kunnen doen. Oké, ik ga het nu laten zien. Hè. Don't judge me. Oké, maar die foto moet dus ook echt... We gaan die ook nog apart plaatsen op Instagram. En zie hoe fier dat die is. Hè. Die was super blij, maar het is toch echt slecht gedaan. Ja, het is echt wel een kleine wiener. En iedereen sprak mij daarover aan. Dat is een piemel op die haar kop. Ja, dat is de bedoeling. Het is wel een hele kleurrijke piemel. Maar zij was er blij mee. Want het is toch Kim. een 4-jarige had het beter kunnen doen, hè, Dina? Oh, ik zie daar toch geen piemel in. Dank u, Anke. Ik zou
Sorry, ik zie daar Maar goed gedaan eigenlijk is een het toch omgekeerd niet, hè? ijsje in. Maar je ziet er geen unicorn in, Sorry, hè? hè? Jullie dirty minds. Ik zie Ja, daar echt Maar geen voor een unicorn. unicorn te zijn had het iets puntiger moeten zijn. Ik Maar vind bon. het cute. Maar dan denk ik, moet ik nu echt een cursus Grim gaan volgen? Ja, wel. Ja, dus hè. Ja, Maar nee, om dat kind maar- gelukkig te maken. Maar ze was blij. Zij vond het goed. De andere kinderen waarschijnlijk ook. Het zijn jij en de Volwassenen die andere weer denken, ouders. dat is een piemel. Ah ja, voilà. Je hebt het wel Je hebt het gedaan. Ik heb het geprobeerd. Ik heb het niet gedaan, ik heb het geprobeerd. Maar je kunt, Idris die vroeg gisteren aan mij, mama, kan je eens een hulk tekenen? En ik zei van, ja schat, ja, ik kan mijn talenten ook niet Nee, je kunt verzinnen ook maar of wat je aanmaken. kunt, hè, hè. ja. Ik kan niet tekenen, maar waarom niet? Ja. Ik voel mij dan verplicht om dingen te leren, omdat ik denk zoals dat schaken van, ja, maar dat gaan ze leuk vinden. En ik vind het ook tof dat die ergens enthousiast over kunnen zijn en dan wil ik daarin meegaan. Ja, op den duur kun jij tennissen en voetballen Ja, en schaken maar en muay thai. Dat zijn en- leuke dingen, omdat je er voor jezelf ook iets kunt uithalen. Misschien Ja. ga je dat kei leuk vinden, schaken. Ja. Want griemen, dat is zoiets van... Ja, hè, over 2 jaar wil ze al niet meer geschminkt worden. Hè. Mijn dochter, die is nu 10, die heeft zoiets van boeien. Maar zo gezelschapsspelletjes. Ja, dat Wat is wel vinden leuk. jullie Dat vind ik daarvan? wel nog Ik deed dat leuk. vroeger als kind ook Ja. super graag met mijn ouders. Hè. Ja, dat is zo gezellig, Ik denk hè? wel dat wij dat ook gaan Weet je wat het doen. leukste spelletje is? Beverbende. Ah ja. Ken je dat? Ja, Ah, nee, dat ja, ken ik. we hebben dat thuis. Maar je moet dat gaan halen. Dat is Ja. gewoon, dat kost €5 of zo. Hè. Dat is zo'n pocketspelletje. Dat is zo leuk. Die kunnen van kleins af aan meedoen. Ik denk vanaf 6 jaar of zo. Dat is goed. Zo'n beetje zo Uno, maar dan ietsje moeilijker. Iets meer uitdaging. Oké. Maar zo, Kim, want dat goed voornemen van u om meer te spelen. Ik wil dat ook, omdat kinderen... Allee, ik merk dat ook. Louis nu, die wordt 11. Dat wordt minder en minder. En ik heb schrik Ah, ja. van dat je toch op een dag gaat zeggen... Ah, ik heb te Had ik weinig, maar. ik heb Ja, te weinig voilà. op mijn knieën gezeten. Dus, in die context. Oh, wacht, we're not gonna go there. Ja, maar dus dat je dan toch zo wat het leuk maakt door tatoeagesalon te spelen, gezelschapsspelletjes. Echt zo van die dingen waar je zelf ook iets kunt uithalen. Oké, maar ik heb een vraag. Hoe Oké. eindigen gezelschapsspelletjes bij jullie? Ik heb al eens verteld in de podcast dat wij 4 competitieve mensen zijn. Dat eindigt altijd in een bras. Ik kan die ook niet laten winnen. Dat gaat niet. Ik denk in het begin, ik ga die laten winnen. En dan op een of andere manier word ik toch competitief. Of ook onderling, broer en zus. Ja. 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 Mijn man heeft zich ook niet gewonnen, dus Ja, ik krijg ook ah, wel wel. wrijving mee. Want ik denk, je hebt vals gespeeld. Dat wordt bij ons Ja. toch soms zo'n beetje... Je moet ene gezellig hebben in het gezin en dat ben ik overduidelijk. Want ik verlies altijd opzettelijk. Ja, wel, Nee, ik ben- Lou en Max, als jullie dit horen, dat is echt expres, hè, om jullie een goed gevoel te geven. Ik vind dat Ja, niet erg om te ja. verliezen, dus Ja. ik laat mij... Want mijn zoon is ook... Ik zie die dan al zo koken van... Ik ga, en dan ook als hij een scheet laat, zeg ik altijd, ik heb net een scheet gelaten. Oh, maar Snap je? oh, Maar ze moeten toch leren verliezen ook? hè? Ja, maar zo... Weet je, mijn zoon is 6 en die is zo gevoelig. Dat komt nog wel. Maar op dit moment kies ik voor vrede. Vrede op aarde. Oh, Mooi, you mooi. take En the denk ik- blame. Ja, ik vind dat ook niet erg. Mijn kinderen denken nu wel dat ik echt een loser ben in het leven. Hè? Maar dan is het maar tijdelijk zo. Maar ja, Ja. ik doe dat ook, want mijn kindjes zijn nog zo klein. Dus die iedereen heeft nu zo het nieuwe spelletje ontdekt in de auto. Ik zie wat jij niet Ah ziet. ja, dat spelen wij ook. Ook superboeiend als je aan het rijden bent. Ik ga niet in de Want auto. tegen dat je hebt gezegd en het is groen, is die een boom al 5 kilometer verder. En dan is dat altijd, mama, ik zie wat jij niet ziet en het is blauw. En dan zeg ik, mijn tas. Ja! Het is ook altijd van de eerste keer juist. En soms doe ik dan expres wel zo... Hier, dat klein dingetje hier op mijn dashboard. Nee. Of, als ik het direct juist heb, dan verzint hij iets anders. En het is blauw. Mijn tas... Nee. Ja, maar er is hier niks anders blauw. Zo, dat spel, dat is zo nu wat dat wij doen. En ik vind dat leuk. 3 keer vind ik dat heel aandoenlijk. Maar daarna ben ik dat ook wel beu. En dan Doen jullie niet in een auto, oranje en gele auto? nog niet. Maar ja, dat wordt ook wel aan bras. En je komt bijna nooit oranje auto's tegen, tenzij je in Holland rijdt. Amai, bij Ja. ons wel, maar dan krijg je toch... dat is zo, als je een gele auto ziet, mogen je de andere mot een geven. stomp geven Ja. en een oranje auto mogen een pits geven. Maar ja, je pits. kunt je ook weer voorstellen hoe dat dan eindigt op die achterbank. Jij hebt harder geslagen. Ja. Oh, dat loopt slecht af bij mij. Maar dat doen wij toch ook wel, ja? Allee. Weet je wat een goed spel is? Dat ze onderling goed een team vormen. Hè? Dus dat doen we heel vaak thuis. Dat geeft mij ook energie. Ik moet me er altijd overheen zetten, maar ik weet dat ze dat graag doen. En uiteindelijk, is het voor iedereen leuk. Dus Lou en Max zijn een team. En ik ben mama monster. Ah ja. En dan
moet ik hen gewoon de hele tijd bang maken. Ik zeg, en ze willen opeten. En dan is het eigenlijk gewoon ravotten op de zetel. Want naast op je knieën zitten is ravotten in de zetel. Maar jij bent toch een speelmama dan? Ja, maar dat is niet naturel hoor. Ik zou ook nooit een Giro-leidster kunnen zijn. Het is gewoon met mijn eigen kinderen, omdat ik die zelf heb gemaakt. Maar met andere kinderen zou ik dat niet... Nochtans, ik was lijster in de jeugdbeweging. Ik vond dat super tof. Ik kon daar keihard in En nu opgaan. met mijn eigen kinderen. En nu niet meer. En nu vind ik dat soms echt een opgave, omdat dat ook gewoon constant is. Ja. Constant vragen die speel met mij. En die gezelschapsspelletjes, omdat je dat nu zei, bij ons begint dat echt zo moeilijkere spelletjes al te worden. Hè? Monopoly en al die dingen. Ja, en dan denk ik, ik moet die... En ik ben ook degene die dan zegt, we gaan eerst de handleiding lezen, want we moeten het juist doen. Oh nee. We moeten gebruiksaanwijzing lezen. En dan zegt die mama, alsjeblieft. Ik zeg, jawel, we moeten het echt juist doen volgens je hebt gelijk, de regels. want die van mij veranderen ook spelregels tijdens het spel dat niet lezen. In hun voordeel. Ja, tuurlijk. Maar niet met mij, hè. Ja, maar dan zijn ze inderdaad uren aan het spelen. Maar ik zie zo'n dingen door de vingers. Als ik zie dat mijn zoon vals aan het spelen is, denk ik, dan zijn we tenminste snel klaar. Dat is net zoals 2 bladzijden in het boekje skippen. Dat deed ik ook altijd als die klein waren. Maar nu, dat pakt niet meer. Ze. Mama, je bent een pagina vergeten. Ja, die kennen die boekjes van buiten. Maar ik denk wel echt dat het u een goed gevoel geeft. Spelen met kinderen, het is maar zo'n korte periode. Weet je waar die blij van worden? Die willen heel graag altijd met mij zwemmen. Ik zwem al niet graag, maar oké. Daar zet ik mij dan over. Maar dan wil ik niet dat mijn haar nat wordt. Ja, natuurlijk. Problematisch. Dat is weer brushen, dat is weer gaan wassen. Maar dan vragen die letterlijk... Mag nu je haar iets niet nat worden? Oh ja! En dan denk ik, oké. En ik vind ook zwemmen niet leuk, want dan zijn ze zo helemaal nat, plakkerig. Die kleren krijg je niet aangezet door te springen in dat hokje. Dat stinkt er, dat is vies. Schim. Dat vind ik een van mijn zonen is een keer ziek geworden in zo'n kotteke. Die heeft daar alles over gegeven. Ja, echt waar. En toen dacht ik, wat ga ik nu doen? Ik was uitgekleed, ik stond er half naakt. Ik heb mij dan zo terug mijn badpak, mijn nat badpak aangetrokken, iemand gaan zoeken, ergens een vod gaan zoeken om dat op te kuisen. Niet leuk. Dat is al zo walgelijk, zo'n kotje en zo dat aankleden. Je hebt veel te warm, hè? Je hebt veel altijd te warm. vapeurs. Ja. Zeg, zijn jullie dol op pretparken eigenlijk? Ja, dat vind ik wel leuk. Ik heb mij dit jaar geforceerd. Ik vind dat mijn grootste verwezenlijking van 2025. Ik ben voor het eerst over de kop gegaan in een attractie. Dat is bij mij de grens. Ik zeg, ik ga niet over de kop. Maar, heb je dat nog wel gedaan? Ja, ooit vroeger. Ik dacht dat dat heel eng was. Maar als je je ogen open doet, is niks eng. Ik ben in de Efteling, ik heb opgebouwd, hè. Max en Moritz, dan zo Joris en de Draak, dat houten ratelding. Dan heftig. de Python. Zeker wel. En ik ben geëindigd in de Baron. Maar de Baron lijkt me superleuk. Maar is keileuk. Maar jullie, ik dacht heel mijn leven lang, ik durf dat niet, ik vind dat eng. En mijn kinderen zijn echt van die adrenaline-junks. Mama, allee, toe. Want ja, je bent dan met 4, dus dan moet er iemand zit dan alleen en niemand wil alleen in dat karretje zitten. Ja. Keileuk. Ja. En ik vind zo'n dagje pretpark met het gezin... Dat vind ik wel echt quality Sorry, time. maar dan heb je een maand krediet opgebouwd hè, qua spelen. Dan moet een maand geen piraatjes. Voilà. Maar ik vind dat wel tof, maar ik ben altijd mottig. En dat begon al op de kindermolen. Als ik daar dan mee moest gaan opstaan, dan was ik al mottig. De kindermolen is wel echt een recipe for disaster. Daar wordt het tuurlijk... Maar ja, je bent zo groot, die molen is zo klein, dus je draait gelijk rondjes tegen 180 km per uur. Maar zo de Python daar worden niet wel overal mee. Gaan jullie volgende keer mee met mijn zoon? Dat doe ik ook wel zalig. graag. Er moet er toch altijd een op de rugzak. Ik ga voor iedereen hotdogs halen. En een kavaatje? Dat kan er ook nog wel af. Jolien, gooi het in de groep, jouw voornemen. Mijn voornemen is om meer muziek te introduceren in het leven van mijn kinderen in 2026. Omdat ik heb een enorme passie voor muziek. Ik werk voor de radio, ik ben DJ. Ik vind dat ik ook de beste smaak heb van de hele wereld. Ja, dat is geweten over jullie roots. Voilà, supergoeie smaak. Maar het dringt nog niet zo door bij mijn kindjes. Dus ik herinner mij vroeger, als wij op vakantie waren, dat waren ook andere regels. Hè. Wie bepaalde wat er op de radio was? De mama en de papa. Die tijden zijn al lang voorbij. Af en toe ene keer de Samson-cassette, maar daarna was het ook wel weer tijd voor Lionel Richie en Michael Jackson. Ja. En het is doordat mijn ouders daar naar luisterden, dat ik daar ook echt fan van geworden ben. Maar zeg maar zo'n hippe ouders, die van mij luisterden naar Duitse slagermuziek. En Roy Orbison, dat was dan nog het hipste. Mijn vader, Roy Orbison, ja. Mijn papa die maakte cassettes. Mijn papa had een keigoeie muzieksmaak, dus die maakte zo een mix van alles. En zo heb ik van alles leren kennen. Van de Skep zelfs, heel Belgische muziek, tot Pebbles, de Rolling Stones, de Simple Minds.
Lines, Vaya con Dios. Ah, wel. Maar dat heeft heel lang geduurd voordat ik dat echt ben beginnen appreciëren. Ja, ik herinner mij wel echt dat wij naar Italië reden en mijn papa zette dan altijd, maar niemand gaat die kennen, denk ik, Angelo Branduardi op. Nee, en Angelo Branduardi nooit van gehoord van die is zo mens. wat een Italiaanse troubadour. Dat klinkt wel goed. En dat was zo heel... Alla fiera dell'est. En ik en mijn broer, in het begin, wij haten dat. Maar na een tijd begon dat gelijk deel te worden van die reis. En dan moet je je voorstellen, je rijdt in een auto, je rijdt door Zwitserland, die bergen en dan die Angelo Branduardi op de achtergrond. En als mijn broer en ik dat nu horen, dan krijgen wij weer zo een warm hart. En dan denken wij terug aan die reizen. En ik vind muziek kan ook zoveel herinneringen bovenhalen. En ik wil niet dat mijn kinderen later, als die 40 jaar zijn en Chicken fucking Banana op de radio horen, denken, weet je nog, die reis die we deden naar Zuid-Frankrijk. Banana. Dat is Banana. toch echt tegenwoordig. Ja. En het is mij gedaagd. Dus onlangs waren het de Spotify Wrapped lijstjes weer. En dus mijn favoriete nummers waren dit jaar. Ja. Op nummer 1... Dame tu cosita van El Chombo. Maar Dat is die videoclip met die alien die zo... Dame tu cosita. Ai. En op een bepaald moment wordt daar ook in gekreund. Is dat zo'n vrouw die zo... En dan wordt het zo wat ongemakkelijk. En mijn dochter, die doet dat nu ook. Dus pas op, dat is wel... zeker dat ze dat vandaag heeft, Jolien. Die staat... Haar camera is boven ons camera, maar voor de rest... Nee, Dame tu cosita. Oké, dat is nog zo wat reggaeton. Dat is nog wel een beetje mijn ding. Dat maar vind dat ik is nog wel tof. Een beetje dirty. Dat is toch mijn nummer 1. Dat is tenminste geen Baby Shark. Ah, wel. Ja. Maar dus, en op 2 staat wel Beyoncé dit jaar. Dat komt omdat ik naar haar concert ben geweest. Dus ik heb wel veel Beyoncé geluisterd. Maar dan op 3, Apete van Rosé en natuurlijk, Bruno Mars. vind ik Dat is wel toch ook goed. leuk? Heel leuk. nog leuk. Maar niet 100 keer per dag. En wij draaien dat op Q-Music ook wel al eens een keertje. En als je dan in de auto ook nog 100.000 keer Apete, Apete, Apete I love it. En om den duur denk ik, rapper, ik ben grote fan van Bruno Mars. Ik vind hij heeft betere... Ik zou liever hebben dat hij dan naar Liefde Door Open luistert, bijvoorbeeld. Maar dat naar boeit, dat. Allee, maar Bruno Mars vind ik wel al een goede keuze. Ja, Bruno Mars is top. Bruno Mars is zeker top. Nummer 4 is dus Chicken Banana. Ja. Gaan we het... Ja, dus wacht hè. Chicken, banana. Dat is echt... Chicken, banana. Maar we kennen het wel, hè? Banana, Ja. banana, banana. En dan die een Allah daar in het midden. Dat is echt zo... Die een Monsieur Oiseau-achtige beat. Ja. Wat ik nog denk van, oké, er is nog iets voor te zeggen. Maar dan komt daar zo'n een mens zo in het midden. Zo, Allah. En mijn dochter, die gaat strijken. Dus altijd nog eens Allah, mama, Allah. Ik vind dat ook wel goed. Nee, maar dat is niet als je dat... En dan is dat nog Ja, een keer. maar alles dat te is niet goed. Al die liedjes, die ken ik niet. Ja. De Chicken Banana wel, maar ik dacht dat het al van even geleden was. Maar dan merk ik wel dat je zo... met een dochter die bijna 11 is, dat er heel snel uitgaat van die muziekjes. Maar ik ja, hoop het. nog een jaar of 5 met Minake wachten en dan is dat Maar ik gedaan. hoop, en dat ze dan... zo K3 begint ze nu te kennen. Oké, ik bedoel, ik wil ook geen hele autorit K3 horen. Ja. Maar ça va. Ik vind... ik weet niet of jullie Lil Ones... Kennen jullie dat? Dat is iets Nederlands. En dat is eigenlijk van een hip-hopmerk in Nederland. En die maken kinderliedjes, maar met superpopulaire Nederlandstalige hiphoppers. En die maken dan een eigen versie van De Wielen van de Bus. En dat gaat dan als volgt. De wielen van de band gaan rond en rond. Sku, pull-up, gas. En dat is zo met een soort van hip-hop beat erop. Dat is tof. mega top. Ja, dat heet Lil Ones. En die hebben echt maar een mega breed aanbod. Superveel liedjes, ook zo in een klein stationnetje. Hakim heeft daar ook een paar liedjes voor opgenomen. Zo, maar dan zo met zo autotune erop. En schaapje, schaapje, heb je met de wol? Ja, bro, ja, bro. Ja. Ik denk dat alle moeties die aan het luisteren zijn, nu thuis aan het noteren zijn. Hè. Wat moeten wij hier ook allemaal? Lil Ones is tof voor de kleintjes. Ja. Maar ik voel dat die een tijd wat gepasseerd is. En ik wil zo vrij graag dat mijn kinderen later zeggen, mijn mama en mijn papa die luisterden supergraag naar Drake. En ik ben daar ook naar beginnen luisteren. En ik ben daar beginnen appreciëren. Of Beyoncé. Ja. Of... Maar dat gaat komen. Ja? Mijn kinderen luisteren dat nu is gewoon nog te Eminem. snel. Ja, echt. Maar dat gaat komen. Eens dat die groter zijn, want ze zijn echt nog klein. Na een tijdje begint dat. En af en toe, pas op, push ik dat ook wel wat. Hè. Dan zet ik echt mijn muziek op en dan zeg ik, jongens, luister daar eens naar. Want dat is echt goede muziek. Maar dan drumt hem bijvoorbeeld, hij moet dan AC/DC drummen.
of Nirvana drummen. En dan zegt hij, mama, dat is wel cool. En dan denk ik, alright, got you. En dan zet ik dat in de auto. Nu staat dat ook in zijn playlist. Ze hebben elk een playlist, wel onder mijn account. Ja. Wat er dan soms gebeurt, is dat ik in de auto zit te luisteren naar mijn muziek en ineens springt dat op een nummer van hen. En dat is gewoon omdat hij dan thuis zijn nummer opzet. En denk, nee, het is niet waar. Maar hebben jullie ook niet? Ik heb dat al 1 miljoen keer gehad. Nu is dat beter. Hoe jonger dat die waren, hoe moer dat ik was. Dat je die zo naar school brengt. Je zet zo K3 voor hun op. Je rijdt daarna door naar je werk. En blijft pas opstaan. na 20 minuten. doordat je nog ik ben hier aan het meezingen met hey ja, mama Dieo. Hallo. Maar zelfs aan het strijken met Boomba op de achtergrond Coco Melon. Urenlang Coco Melon. Dat ik dacht... Maar het is ook wel mooi, die kleurtjes. Zo rustgevend. Je berust daarin. Je leert alles appreciëren. Maar wij zitten op dezelfde trip. Hè. Ik hoor u dat heel vaak zeggen. Bij ons is het zo K-pop Demon Hunters. Wacht, hè. We're going up, up, up. It's our moment. Gotta be golden. Maar op de duur... Ik vind het ook wel leuk, Jolien, wat je zegt van ik wil hen meegeven wat wij leuk vinden. En ik vind dat ook belangrijk. Mijn man doet dat heel veel met de kinderen. Zo Prince, Michael Jackson, zo die dingen. Dus ik vind dat wel leuk. Maar langs de andere kant vind ik dat ook wel leuk dat ik door hun zo wat voeling heb met wat vinden zij leuk? Want anders weet ik helemaal niet meer wat er leeft bij die kinderen. Nee, dat dus dan is denk ik waar. soms wel zo van oké, ik sta ervoor open om te luisteren wat jullie leuk vinden en wat er nieuw is. En er zijn ook veel nieuwe artiesten. Maar bij mijn rap stond ook wel zo de La Boubou song. Hè. Dat is echt, La Boubou, La Boubou, La Boubou. Maar dat ken ik ook niet. Ja, Dus goed nieuws voor jullie jongens, echt waar. Ik had ook voor het eerste jaar een Spotify rap-lijstje zonder kindermuziek. Lou is, dus bijna 11, heb ik al 10 keer gezegd in deze podcast vandaag. Maar we hebben dezelfde idolen tegenwoordig. geweldig. Dus we zijn alle twee zot van Chapel Row. Hè? Ja. Wij zijn samen naar Pukkelpop geweest deze zomer. Kijk, dat daar was zo naar uit. fantastisch. Ja. En iedereen vroeg aan haar van, ben je hier voor Pommelien Thijs? Die vindt ze ook goed. Maar we waren echt wel voor Chapel Row. en daar. Cool. Hey. Dus wij luisteren nu naar dezelfde muziek. Mijn Spotify-leeftijd was ook 19. Omdat dat, Niet alleen op Spotify, hè. Ik dacht ook, ze kijken ook naar uw profielfoto's. Toch? volgens mij. Ja, dat zal het geweest zijn. Maar zo, wat stond daar nog? Een Messi van Lola Young. Ja. Dat vinden die dat nu vind ook ik ook allemaal wel heel tof. leuk. Sabrina Carpenter stond ertussen. Dus we hebben nu eigenlijk exact dezelfde muzieksmaak, wat heel leuk is. En dat is organisch gegaan. Ja. Je hebt dat niet Organisch? opgedrongen. Nee, totaal niet niet. Want gaan pushen, Jolien. Het komt nog allemaal goed. maar zij zien Ja. dat, en ze zit dan zo op die YouTube shorts en zo, dus ze krijgt dat ook mee. En ze zit op dansles ook, daar krijgt ze ook veel muziek mee. Maar dat is super fijn. En Max is 6 jaar. En weet je wat zijn lievelingsliedje aller tijden is? Nu ben ik benieuwd. Je gaat het nooit raden. I'm Still Standing van Elton John. leuk. En hoe komt dat? Door de film Sing. Voilà. Dus je moet gewoon... en daar wou ik naartoe gaan. Je moet Sing opzetten. Als je denkt, ik wil van die kindermuziek af. Sing. Je hebt nu 2 Sing-films en nog een Halloween special of zo. Dan leren die echt zo hele leuke popmuziek kennen. En nu dat is waar. Iedereen is ook wel Heel obsessed tof. door Bad van Michael Jackson. Door de intro van Verschrikkelijke Ikke 3. Ja. Dat is ook zo'n personage, zo'n 80s personage. En op een bepaald moment, hij had dat zodanig veel gezien, hij wil ook altijd het begin zien. Dus niet de rest van de film, gewoon die eerste 10 minuten met I'm bad. Ik wil nog eens I'm bad. En dan zie ik die ook zo, na verloop van tijd, begint hij zo die movejes te doen. En dan maar dat staat doen hij ze voor bij ons tv thuis en dan ook. doet hij zo die movejes van dat personage en dan rolt hij over de grond. En dan, dat vind ik wel echt superleuk. Als hij zo echt zo een liedje oppikt, zonder dat ik hem dat heb proberen aanleren. Hij pikt dat op en hij vindt dat leuk. En dan ben ik zo fier. Hè. Dan dat denk is ik, ook het zit in de genen. Maar is ook echt een danser. Al van kleins af aan had hij toch al die moves. Ja, het is wel echt een dans. Heerlijk. Ik vind het eigenlijk wel leuk dat we zoveel muziek luisteren in de auto. Allee, blijkbaar hoor ik bij jullie. Want wat jij daar straks zegt van in die auto, rit naar vroeger bij mijn ouders, was dat naar het bungalowpark in Frankrijk of in Spanje. Lange ritten, vreselijk. En mijn broer was verslaafd aan cassettes van Gaston en Leo. Oh my god. Echt waar, ik kon dat op een duur van buiten zeggen en dat kind bleef daar maar mee lachen. Maar heen en terug was dat constant. Allee, Ik heb zo'n Bonnie M-fase gehad. Dat ik echt zei, mag Bonnie M terug op? Echt waar. Nu moet ik eerlijk heerlijk. zeggen, mijn kinderen, en ik zeg dat niet om... Die zijn nu ineens mega fan van de Moeties. Dus en de babysits hebben hen daarnaar leren luisteren. En nu als we in de auto discussiëren over ik wil de muziek kiezen, we mogen ieder over tour een liedje kiezen, nu mag mama eens een liedje kiezen. En mijn dochter zei vorige keer, ik weet iets dat we alle 3 leuk vinden. Ik zeg, wat?
de moeties. En ik dacht, nu gaat mijn zoon zeggen, zeg. En die zei, ja, leuk. Oh, en ik dacht, tof. oké. En ik dacht, misschien is het als ik ermee in zit, want dan willen ze horen wat ik over hen zeg. Maar ze luisteren ook naar de afleveringen waar ik niet in zit en ze lachen zich kapot. Maar- Dus nu is dat ons momentje Maar geworden. ook, want het is toch 1 aflevering zo over seksualiteit, hè? Ja. En luisteren die daar dan ook naar? Want ik wil die verborgen houden voor... Nee, maar wij zijn sowieso heel open. Nu krijg je op school al te horen, mama, wat vertelt je daar allemaal in die podcast? en ik, nee, niks. Sorry, niks. dat is mijn fout. Ik heb gewoon alles uitgelegd. Die van mij weten dat toch al. Ja, bij ons ook. Dus wat ik wel merk is dat ze dan zo in de auto... ik vind het leuk dat ik hun reactie dan kan zien. Want Ja. op sommige momenten zeggen ze... ja, dat is waar, hè. Ja, dat doen wij ook. Nee, dat zou ik nu nooit durven. Dat zou Maar ik zo nooit doen. En dan vind ik dat leuk om zo'n beetje hun reactie... Feedback te krijgen. En dan is dat zo open en dan denk ik... leuk, die zijn daar eigenlijk wel klaar voor. En ik dacht dan eigenlijk, die gaan dan niet mogen luisteren van mij. En denk ik, eigenlijk waarom? Die zijn veel slimmer en Maar veel ja, en volwassener. dan horen die ook van dat wij ook maar proberen en dat Ja, wij onze voilà. kinderen doodgraag Ah, wel. zien En dat en de is beste mama willen superhielend. zijn en heel veel willen zijn, naast mama zijn ook. Ja. Dus dat is eigenlijk wel Ja, een als goeie ze om dan het zo gesprek hoorden, open te je trekken. bent kei bezorgd, dan zeggen die ook zo in de auto... Ja, dat is wel, hè, mama. En zeg ik, ja, zotteke. Maar dat schept een band of zo. Dus ja, Zeg- muziek in Ja. de En auto, zeggen die maar... dan ook, amai, maar die moetie die zou ik nooit willen hebben als mama. Nee, dat hebben ze nog niet gezegd. Niet liegen. Mijn kinderen vinden alle moeties. Ze vinden alle moeties Anastasia wel, die graag. verstaan ze niet goed. Dan zeggen ze, ik versta niet wat hij gezegd Waarom heeft heeft. hij zo'n rare stem? Ja. Maar dus ze zijn mega fan van jullie allemaal. Dus, Leuk. maar gewoon Oh. maar om te zeggen, ik merk dat die klaar worden voor ook podcasts in de auto te luisteren. En dan denk ik, leuk. Ja, daar Ze zijn we vinden nog niet echt aan. wel iets wat we allemaal leuk vinden. Ja, ik denk, Jolien, dat je echt moet erop vertrouwen. Bij ons is dat er ook zo wat ingeslopen. Dus dat komt wel. Dat komt uiteindelijk wel zo. En die pikken zo hier en daar wat dingen op. En af en toe toch uw eigen favoriete playlist nog eens opzetten. En, Maar als, ja. en als je er dan zo mijn oren... Mag ik iets anders? Dan breekt mijn hart. Dan denk ik, maar dat is Usher. Dat is niet... Ik heb Spice Girls, Justin Timberlake en Oh. Britney Spears. Die 3 heb ik er al doorgejaagd. Top. En verkocht gekregen. Komt maar gewoon goed. veel doen, Jolien. Echt Ja, waar. gewoon Veel laten muziek. horen. Ja. Want eigenlijk is dat toch een beetje terug bij die kinderen, de 90s. Like de Backstreet Boys en zo. Mijn kinderen vinden dat mega zalig. tof. Backstreet's back. En Alright. dan zo alles geven in de zetel. Ja, ik ben toch een beetje een speelmama. Voilà. Ja, voilà. Anke, het laatste voornemen voor vandaag. Ja, ik heb ook een makkelijk voornemen gekozen, omdat elk jaar zijn mijn voornemens veel te moeilijk. Zoals? Maar veel te moeilijk. Zoals bijvoorbeeld... Meer gaan sporten. Ja. Daar wou ik al zelfs niet over beginnen. Minder werken, meer tijd maken Meer voor tijd voor jezelf. mezelf. Maar ik heb het zelfs al over zo de was oplooien en dan niet nog 3 weken in die wasmand laten liggen voordat het in de kast komt. Zelfs dat vind ik al een te moeilijk voornemen van nee, dat ga ik 1 keer doen en daarna niet meer. Dus een ander voornemen. Wij gaan 1 keer per jaar op vakantie. Altijd 2 weken in de zomer. Ik zou meer willen gaan, maar mijn man doet dat niet zo graag. Dus vakantie is voor mij... Ik kijk daar een heel jaar naar uit. Nu ook van, nog 6 maanden en dan kunnen we weer gaan. En ik wil dan ook altijd een heel mooi fotoboek. 1 vakantie per jaar, dan wil ik mooie herinneringen. Dus ik vind dat heel leuk om dan zo'n fotoboek te maken. Maar als dat fotoboek dan terugkomt, dan denk ik... dat is precies een fotoboek van een alleenstaande vader met 2 kinderen. Waar ben ik eigenlijk op die foto's? Ik ga je even de cover laten zien van ja, je hebt, ons iets laatste bij. vakantieboek. Ik zal het ook op Instagram delen. Dus de Swakkes, want mijn man heet François, dus Swa is zo de bijnaam. Swakkes Summer of 2025. Ja. En je ziet mijn kinderen en mijn man. Ja, mijn man die staat ook al een beetje verveeld op de achtergrond. Het lijkt ook een beetje alsof die man mijn kinderen gaat kidnappen. Ja, wel en een staat er klein ook niet beetje, prominent ja. op. Maar Hè? dat is het Het lijkt alsof probleem hem aan het net. liften is of zo. Ze hebben ook heel veel pret, precies, uw kinderen. Ja, ze steken hun vinger uit alsof ze moeten overgeven. Ik vond dat wel een funny foto. Heel als leuke mooi. cover, ja. Maar ik ga het delen op de socials. Maar het feit dat mijn man daar zo ongeïnteresseerd in de achtergrond staat, Ja. is omdat hij altijd als ik zeg, gaan we een foto nemen? Nee, nu niet. Ja. Het is nooit het moment voor een foto. Ja, snap ik. Nooit. Ja. Dus als ik in zo'n fotoboek wil staan, dan moet ik een selfie nemen. Ja. Ja, dus af en toe, dan Je merk deed ik... nu net open en het was een heel schoon foto. Ah ja, dat is Ah ja, wel maar- toevallig. en daarvoor Een hele ook. mooie Ene foto. schone foto. Ene goeie. Ik ga hem nu niet verdedigen, hè. Maar het is echt waar. Altijd, ik heb nog een ander fotoboek bij. Dat is een selfie. Dus Ja. als ik er wil Oh, ja. opstaan, Moet je het Ja. zelf doen. dan moet ik het Vaak zelf bij vrouwen. doen. Hè? Als je het wil, moet je het zelf doen. Hè? Ja, maar zo, Ja, ik wil zo, hè. dit jaar is zo... Ik Sorry. zei toch, ik wil een makkelijk voornemen. Dus het enige wat ik wil, is dat mijn man
mooiere foto's Maar maakt. ik heb Ik geen snap voornemen het. voor uzelf. Je zou graag hebben dat je man het voornemen maakt om meer foto's van u met kinderen op te Dat nemen. we een schoon album hebben. Of Ja. met de kinderen of zo. En Of- weet hem dat al, dat hem dat voornemen heeft voor het volgend jaar? Het is haar Heb je dat al voornemen om hem te gezegd? dwingen om het als ik zei voornemen toch dat te ik voor pakken. een makkelijk voornemen ging. Want ik kan is moeilijk eigenlijk voor voornemens jezelf. zitten. Maar het ding is, dus mijn man neemt nooit foto's. Ja. Dus het enige wat hij eens moet doen, is dus een foto nemen. Dat is toch niet te veel gevraagd? Nee. Het ding is, hij neemt maar van één moment foto's. Die ga ik je ook laten zien. Zijn het naaktfoto's? Stop, het moet, Anke. nee, geen naaktfoto's. Het zijn foto's waarop ik een activiteit aan het doen ben. Het moet er even af. En hij stuurt dat dan door. Wat doe jij Kijk, dan? dit zijn Ik de ben zo foto's. benieuwd. Je mocht het zeggen. Oh nee. Ah, de dubbele kinnen. Oh nee, En de foto's dat ik in slaap val in de auto. Oh, ja. gaat je dat ook maar jij posten? lijkt zelfs niet op die foto. Maar ik ben een lijk. Ja, ik ben een, ja, nog niet echt waar. gezien. Het is Jullie zijn heel hard afschuwelijk. aan het lachen. Maar het is echt erg. Het is heel erg. Maar ik ga ze ongecensureerd posten, omdat ik denk dat er nog zo moeties zijn. Oh, Anke. Ja, ik weet Holy. het. Maar dat stuurt mijn man dus door naar mij als hahaha. Nee, dat is Ik niet heb tof. foto's van u gemaakt. Zeg, maar weet je, mijn man, ik heb ooit gezegd toen ik hoogzwanger was, neem eens een foto van mij. Wij zaten volop we waren ons huis aan het bouwen. Ik was gyprok aan het snijden. Ik zat dus op mijn handen en mijn knieën gyprok te snijden. Die zei, ik ga eens een foto trekken van u hoogzwanger. Ja. Ik heb dus echt een foto waar ik erop uitzie als een hangbuikzwijn. Dat ik denk, was dit nodig? Maar die vinden dat heel leuk om zo op funny momenten zo... Ja. Dus ik heb alleen maar foto's van mij dat ik echt zo kwijl langs weerskanten van mijn mond heb Maar vinden lopen. jullie het eerlijk dat 5 ze, dubbel kinnen. dat ze het goed doen? Want als ik een foto vraag aan mijn man, ben ik ook wel... Ik moet dan toegeven, dan zegt hij ja. En dan doet hij echt zijn best. Ja? En dan laat hij dat zien. En dan zeg ik, maar allee, Niet goed. hier... Allee, ik Ja. stond er dik op. Allee, zeg, schat, oh ja. je kunt het Die- op- maar ik moet altijd opnieuw zeggen, je moet die gsm een beetje hoog Ja. houden. Dat het Ja. van boven naar beneden is. En niet andersom. Ja, Maar want dat als is we dan eens toch de foto logisch dat maakt... die denken, oh zeg, weet je wat? Ja, Ja. Wim zegt dat ook, maar ik moet 3 keer opnieuw beginnen. Ja, Ja. misschien Ja, zijn wij te high maintenance. Ja, dat wou ik net Ja, zeggen. voilà. Mijn goed voornemen, is dat misschien iets van foto's? Is dat misschien allemaal een beetje overrated? Moeten wij niet wat minder foto's maken vind en ik gewoon niet. Nee. in the moment genieten en niet denken van, Ja. oh, deze perfecte picknick, oh, dat moet hier perfect gefotografeerd worden. Nee, maar dat moet niet perfect zijn. Maar ik denk dat je gewoon zelf wel wat meer foto's wilt van u met de kinderen bijvoorbeeld op een spontaan moment, zonder dat je daarachter moet vragen. Maar ja, eerlijk, ik maak elk jaar heel consequent. Ik snap niet hoe ik het al volhoud, al 10 jaar lang. Maar van verjaardag naar verjaardag maak ik een hele jaarboek van allebei. Oh, en dus 0 tot 1, wauw. 1 tot 2, 2 tot 3. Nee, tof. En dan als ik dat maak, is dat heel veel werk. Maar hoe ouder dat ze worden, bladen wij daar echt wel in. Ja. Oh. En dan merk ik dat wij wel zoiets hebben van, kijk, dat echt wel herinneringen zijn, daar Maar dan ja. terug over praten. Of je weet ook nooit wat er in het leven gebeurt. Later wil ik dat, hun grootouders staan daarop. Vriendjes van in school, waarvan dat je, als je zo 30 zegt, och, weet je nog, dat was Louis van in... Of dat was mijn juf toen. Dus ik hou wel heel veel van foto's, dus ik maak er ook Ik ben heel veel. blij dat jij dat Maar zegt. ik merk dat mijn kinderen het ook wel leuk vinden om daar dan op terug Ja. te kijken. En dat is echt een momentje als die boeken dan toekomen, elk jaar in de zomer, net na hun verjaardag, dat wij allemaal in de zetel gaan zitten en weet je nog, dat was tof. Die reis was leuk. Ah, wel, dat zou ik misschien meer willen doen. Wel, ik heb zoveel foto's dat ik geen overzicht niet meer heb. Dat ik denk, mijn kinderen, ik ga die later allemaal foto's kunnen geven, maar je ziet door het bos de bomen niet meer. Maar ik heb een goede tip. Dus ik elke maand, of je kunt dat ook om de paar maanden doen, Ja? heb ik mapjes op mijn computer per kind, Maar per ja, jaar, wauw. per Maar maand. dat is wel heel gestructureerd. Oeh, amai, hoor. Kim. Ja, maar als jij my. anders na een jaar... In het begin deed ik dat niet. En dan moet je na een jaar een boek maken. Je wilt toch dat dat een beetje in volgorde is. Hè? Bij hen is dat dan van augustus tot september, oktober, november, Sint. En dan moest ik dat allemaal gaan plukken uit. En wanneer zijn wij dan op reis geweest? En was dat dan ervoor of daarna? Dus dan heb ik geleerd dat dat veel makkelijker is om dat per maand te zetten. En dan nu, als ik mijn jaarboek maak... laat ik die foto's gewoon op per maand en staat dat vanzelf gewoon in... Ik ben zo praktisch eigenlijk. Hè. Ik heb nog nooit een map gemaakt in mijn leven. Ja? Wel, maar een goede tip is een slimme map. Je kunt op je computer zo slimme mappen Ja. maken. Gewoon datum van dan tot dan en dan smijt hij die daarin. En dan staat dat moet dan in ik- volgorde? Ik ben daar ooit aan begonnen, maar ik heb dat niet volgehouden. Maar dat kun je wel doen. Maar dan hebben ze wel zo, als ze groot zijn... Zelfs zeggen die ook over hun eigen dan, zo nu als baby. Ik was cute. Ja, dat is Niet altijd. Nee, maar snap je? Ja. Over dingen dat ze niet meer gaan herinneren. Want dat is het toch vaak. Dat je denkt, jammer dat ze dit niet meer gaan weten. Ja. Dat die dan toch... Nog Dat beter. je weet dat jij 2 topouders waart Ja, die zie je, wel we naar hebben Disneyland het wel Parijs gedaan, elke hè. zomer zijn geweest. Zie je zo'n maar leuke ja. verjaardagsfeestjes? Zie je uw tractatie? Ja, ik maak echt foto's van alles. Bewijsmateriaal. Je moet
eigenlijk gewoon... Ik denk dat ik nog de toptip heb eigenlijk. Mijn mama die doet dat elk jaar, zo'n boek maken. echt? Ja, dat is een goeie tip. Ja, maar- sorry. Ja, hallo. Dat is echt... Mijn mama doet dat elk jaar. Oh, Van de leuk. kinderen allebei hebben die een boek. En dan is dat een jaar verder. En die hebben nu... dus Idris heeft nu een 4e gekregen. En Mina heeft er nu al 2. En die vinden dat inderdaad zalig. dat Die leggen dat in de leuk. auto. Die kinderen zitten gewoon een hele tijd naar foto's van zichzelf te kijken. En die Heerlijk. vinden dat Ja, de die vinden max. dat zalig. Die spatje. Maar- Gewoon uit handen geven. Maar hoe komt hij dan aan die foto's? Ja, mijn mama neemt ook veel foto's en vraagt ook altijd als wij mooie foto's hebben om die door te sturen in de WhatsApp. Ja. Maar ik moet ook wel zeggen, mijn mama kan ook wel niet zo super selectief zijn in foto's kiezen. Dus er zitten ook wel veel. echt foto's in die heel lelijk zijn of compleet onderbelicht of bewogen. Ja, maar bij mij ook Maar dat wel. boeit niet. Dat vind ik net Dat tof. boeit Of als niet. ze bloot zijn, of dat is echt een privéboek. Ja, Hè? Ja. exact. En ik vind dat superleuk. Maar ja, en ook, want ik doe dat ook met de vakantieboeken. Ik maak altijd voor het gezin, die wat ik nu mee heb, maar ook voor ieder een boekje apart. Dus voor Lou en Max apart. Dus als ja, ze 18 voilà, ja. zijn, dat ze met een karrevracht fotoalbums van we hebben een mooi. topjeugd gehad kunnen vertrekken. Maar weet je wat we ook altijd doen? Kalenders. Ah, ja. Kalenders met foto's. En dan laat ik die drukken voor de slaapkamers en zo. Ja, ik hou gewoon van foto's. Maar ik ben blij dat jullie Maar bevestigen. Want wat dat soms denk ik dat ik daar een beetje in overdrive Nee, want ga. wat, Nee, wat ik vind Kim dat daarnet tof. zei, is je weet nooit wat er gebeurt. Ik heb een groep vriendinnen die al heel mijn leven meegaan. Dus van in de middelbare school, vroeger zelfs al. En we hebben nooit die cultuur gehad voor foto's te nemen. Je hebt zo groepjes vriendinnen bij wie dat je dat niet doet. Je hebt groepjes vriendinnen bij wie dat je altijd een Ja, dat is fotoshoot wel. moet doen na de avond, dit, dat. Maar dus ik ben vorig jaar, iets meer dan een jaar geleden, ben ik een van mijn beste vriendinnen verloren. En 2 jaar daarvoor is die ziek geworden. En ik besefte, wij hebben die fotocultuur niet. Dus wij hebben een tijd heel veel foto's genomen, als je nog zo wegwerpkodakjes had. Maar vanaf dat wij met iPhones en zo begonnen, zat dat er niet in. Dus wij spraken heel veel af, maar wij namen gelijk nooit foto's. En op het moment dat hij ziek geworden is, besefte ik van, ja maar wacht, wow. Ik wil dit wel even documenteren, want ik wil eigenlijk wel nog mooie aandenkens aan die vriendin. En je weet nooit wat er gebeurt en misschien komt het niet meer goed. En effectief, dat is dus niet meer sorry. Oh, my liefje. God. Schat. Oh, schat u toch. Oh god. Sorry, ik hoop maar Hey, misschien dat ik nee, er niet dat mogen kan, dat beginnen. mag. Dat is helemaal niet erg. Maar ik snap je 100%. En ik Supernormaal. denk, dat gaat heel herkenbaar zijn voor heel veel mensen. Omdat die fotocultuur is ook iets van de laatste jaren. Want je weet ook, mijn broer is ook overleden. Ja. En wij hebben van zijn laatste 10 levensjaren geen foto's. Want er waren nog geen gsm's. Voilà. Dus ik snap het 100.000%. Dan moet je daar echt voor Dus je gaan. moet dat echt Je doen. moet Je echt moet dat, foto's maken. Want dat klinkt inderdaad... Ik denk dat mannen vaak zoiets hebben van... Oh, moet dat weer? Maar het is zo waardevol op zoveel momenten. Ja. Dus... Ja, echt. Ik vind, living in the moment. Ja, Exact. je moet dat doen, maar maak daar wel echt tijd voor. Want ik heb nu zoveel schone foto's van echt een maand voordat ze... Dat is super snel gegaan. En we zijn nog samen naar Weekend Dance gegaan. En we hebben daar een paar mega mooie foto's getrokken. En ik kan er echt naar kijken en denken van... wij waren zo een tof groep. We zijn er nog altijd, uiteraard. Maar zo... Ik mocht daar echt... Je moet dat doen. Echt En ook waar. video's voor de stem te horen. Ja, En de... ja. Oh, Wij gaan Seves heel hard knuffelen hoor. Knoeps knuffelen. Amai. En wij gaan ook heel veel Sowieso. selfies dadelijk maken. Dat gaan we doen, hè. Gaan we zo eindigen? We hebben al superveel foto's samen. Ik kijk daar mega vaak Doe naar. die tranen weg, dat we een goede foto hebben. Ja, oké, wacht. Foto's van de kinderen, dat is toch ook Maar wat je ja. doet? Die liggen in bed, je bent blij. Maar Maar ja. weet je, die groeien terwijl dat je even met je ogen knippert. Dus ik vind dat ook gewoon fijn om dat je het documenteerd hebt. Ja. Omdat je het soms zo druk hebt of het is zo vluchtig of het gaat zo snel voorbij. Ja. Ja, ik zie mij dan zo als gepensioneerde met die boeken zitten op de porch Ja. zo, en Ja. dat mijmeren over, weet je nog? Ik vind het soms jammer dat er geen bewegende beelden van mij zijn van vroeger. Ik vraag soms aan mijn mama, mama, hoe was ik dan als kind? En er zijn geen bewegende Maar je beelden kunt dat van met mij. AI toch zo'n beetje net Ja, dat is doen? hetzelfde. We hebben zelfs geen dia's. Nee? Hebben jullie dia's? Oh. We hadden zelfs geen zo'n cam zo, hè, toen videodinges opkwamen in de jaren 90. Hè, zo, de eerste videorecorders. Hè. Ja. Mijn ouders sprongen nooit mee op de kar. Nee. Dus we hebben niks. Nee, maar same. Hakim heeft superveel beelden van hen vroeger. Die papa zette gewoon een camera in de living. Super. En dat was uren aan materiaal, dat die daar nieuwsje aan het spelen waren, aan het dansen. Die hebben leuk. veel beelden van vroeger. Ja, dat is wel. echt... Maar onze kinderen gaan nu toch een overload hebben, Ja, omdat mega. wij door die gsm Mega. zo makkelijk van alles snel... En ik vind dat eigenlijk... Dat doe ik ook, hè, hun filmpjes per jaar, omdat ik dan denk dat ik er ooit een compilatie per jaar van ga maken, want dat is er nog niet van gekomen, maar het kan. En ik wil toch meer foto's met ons allemaal. Want ik wil nu nieuwjaarskaarten maken en ik heb geen enkele goede foto van
heel ons gezin. Dus ik geef u gelijk. Anke, Oh, gaan we het nu doen? We zijn akkoord. We zijn uitgestruggeld. Ja, denk het wel. gaan we een selfie pakken? Dat nieuwjaar wordt top, hè, jongens? Ja. En nu moet ik die dan pakken? Dan, degene die hem pakt, staat er altijd Ja, maar op dan heb motterstop, jij hè. weer die selfie. Ja, dat is waar. Het is toch uw gewoonte, hè? Amai, ik heb er weer veel aan gehad. Dank u wel. Ik ook, Dina. Echt waar, dank u wel. Time flies when you're having fun, hè. Helaas. Ja. Je kan al onze afleveringen van de Moeties beluisteren via je favoriete podcastkanaal. Je kan ook kijken via VTM Go. En onthoud vooral, wij Moeties, Just niks. Dag Moeties. Bye bye. Dag.